Spectaculaire beelden van de Vrije Cross blijven van alles kortzieling. De laatste editie van Plak in 2017, maar aankomende 27 juli stond er wat bijzonders te gebeuren. Dan organiseren we de Vrije Cross weer naar zo'n hier. Wij vinden feest. Ja, je zei het al, het is zo'n hier Fotwest, maar waarom dan? Nou ja, het wie qua organiseren, wie al wat ouder en toen gingen we besluiten te stappen en nou begon het te kriebelen. Ik had een Facebookpagina, hebben we altijd in de loft houden en daar plaatste ik wel gauw eens filmpjes en foto's. En ik kreeg steeds meer reacties van, hey, kunnen we net weer eens en wanneer komt het weer? En zag wij het ook een beetje van, zien we weer. De cross liep wel op een oren plakvinden als voorheen. Het wordt nu aan de Mierdwaai onder de reek van Holvert wordt het georganiseerd. Een kilometer van het plak werd het zo aan Ierlien houden is. Ja, en ik geloof dat dat echt nog wel wat een bijzonder plak is, ne? Ja, dat is heel bijzonder, want in de jaren 80 werd precies op deze landerij een crossen georganiseerd. En dat hier toen de FC Ro, die organiseerde dat. Volgens Boonstra wordt het een evenement die het beziekjenwurg is. Wij binnen natuurlijk heel oorzaak of orencrossen. Wij hadden er motocross bij. En verder hebben we een beetje de gewone dingen, de standaard toiletten, de vak 1600. Maar we hebben motocrossen erbij. We lieten de vrouwen rijden, de damesklasse hebben. En we hebben vrije standaard, wat een hele spectaculaire klasse is. En we hebben rodeo, dat is een beetje meer batsen. Het is nog net te zeggen of de cross voor in je keer is of dat het weer een eerlijk iets wordt. Maar met je nieuw team, met zowel oude bestuursleden als nieuwe mensen, had de organisatie de tiergevolle ochtend. De vlam baant weg. Het kriebelde ontiegelijk en we misten het natuurlijk echt wel. En het leuke is, Blaja is echt altijd een feestje. Wij hebben net alleen een autocross, maar we hebben echt altijd een feestje erbij. Het is eigenlijk voor de hele familie, zo mag het beginnen. En ik merk wel heel vaak van het publiek van oors komen wij nooit op een cross, maar die komen dan wel bij ons.